Hallo allemaal, welkom bij Cryptozaken. Als je gebruik maakt van de Binance app, is het je waarschijnlijk opgevallen dat je verschillende trading pairs hebt. Wellicht vraag je je af wat ik bedoel met trading pairs. Nou, om een voorbeeld te geven, hier onder mijn favorieten heb ik staan Bitcoin/Euro. Maar ik heb ook staan Bitcoin/USDT Tether. Of Ethereum/BTC, maar dan ook weer Ethereum/USDT. In deze video wil ik hier meer uitleg over geven. Als je voor het eerst in de cryptomarkt bent en je hebt bijvoorbeeld 100 euro in bezit en je hebt over Bitcoin gehoord, dan kun je dus met je euro's Bitcoins kopen. Hoogstwaarschijnlijk zul je dan deze trading pair gebruiken, BTC Euro. Dus met je euro's kun je dus Bitcoin kopen. Als je dollars in je bezit hebt, of Tether, USDT, dit is Tether. Als je die in bezit hebt en je wilt Bitcoin kopen, dan zul je waarschijnlijk deze trading pair gebruiken. Echter zijn er ook mensen, handelaren, die Bitcoin in bezit hebben en met hun Bitcoin Ethereum willen kopen of een andere altcoin. Dus stel dat je met je Bitcoin Ethereum wil kopen, dan gebruik je deze trading pair. Dus met 1 Bitcoin kun je dan bijvoorbeeld meerdere Ethereums kopen. Dit is de waarde van Ethereum ten opzichte van Bitcoin. 1 Ethereum is 0,06 Bitcoin waard. Als jouw doel is om meer Bitcoin te vergaren, wat vaak voorkomt, dat zijn mensen die bijvoorbeeld traden. Die gaan dan met hun Bitcoin die ze in bezit hebben, proberen ze meer Bitcoins te vergaren. Dus om een voorbeeld te geven, ik ben nog steeds bij mijn favorieten om het even makkelijker te maken. Dus stel in dit voorbeeld dat iemand 1 Bitcoin in zijn bezit had en die zou dan gisteren, 24 uur geleden, met zijn Bitcoin meerdere Ethereums gekocht hebben. Als hij dan op dit moment zijn Ethereum weer zou verkopen voor Bitcoins, dan zou hij dus 3,31 of 3,30% winst hebben gemaakt. Dus dat wil zeggen dat zijn Bitcoin met 3,30% is gestegen. Als die persoon bijvoorbeeld 100 euro in zijn bezit had en die had gisteren met die 100 euro Bitcoin gekocht, dan zou hij nu, als hij die Bitcoin zou verkopen, een verlies hebben geleden van min 2%. Dus in plaats van 100 euro zou je uiteindelijk nog 98 euro over hebben. Dus dat is even iets wat je in het achterhoofd moet houden. Trading pairs dienen voor verschillende doelen. Voornamelijk voor mensen die traden. Dus die de ene munt kopen en dan weer verkopen en dan zo keer op keer winst te maken. En uiteindelijk met bijvoorbeeld meer euro's of dollars te eindigen. Of ze willen met meer bitcoins eindigen. Stel je bent in het bezit van 0,01 bitcoin. Je wil graag meer bitcoin vergaren. En je gaat beginnen te handelen. Dus traden. Ik ben geen financieel adviseur. Maar ik zou je dat niet aanraden. Het lijkt veel makkelijker dan het is. 90% verliest geld. Alleen ongeveer 10% is succesvol met traden. Maar goed, stel dat je bij de 10% hoort. Als je bijvoorbeeld 0,01 bitcoin in je bezit zou hebben. Je wilt die 0,01 bitcoin laten groeien naar 1 bitcoin. Ik ga even naar BTC-markten. Dan zul je waarschijnlijk geïnteresseerd zijn in de BTC-markten. Dus de trading pairs met bitcoin. Dit zijn alle trading pairs met bitcoin. Dus stel, ik sorteer hier even van hoog naar laag. Stel dat je met je 0,01 bitcoin gisteren power had gekocht. Je hebt heel veel verstand van technische analyse en dat soort dingen. En je wist gewoon, de kans is heel erg groot dat power gaat stijgen. En je had dat gisteren gekocht met 0,01 bitcoin. Dan heb je ongeveer 40% winst gemaakt. En dan ben je in het bezit van 0,014 bitcoin. Dat is best een leuke stijging. Maar nogmaals, traden is niet zo makkelijk als dat het lijkt. Ik ga even weer terug naar mijn favorieten. Als jij met je Bitcoin Ethereum hebt gekocht, dan ben je geïnteresseerd in de stijging die Ethereum ten opzichte van Bitcoin heeft gemaakt. 3,17%. Stel, je hebt dus met je Bitcoin Ethereum gekocht en je focus je op deze trading pair, dan zie je een stijging van 1,21%. Maar het is een stijging ten opzichte van de Tether, ten opzichte van USDT. Terwijl jouw doel is, in dit geval, om meer Bitcoin te vergaren. Dus daarom let je dan op deze trading pair. Dat is heel belangrijk om in het achterhoofd te houden. Want soms zul je zien dat de trading pairs met Bitcoin in het rood staan, maar dat de trading pairs met USDT in het groen staan. Dat houdt in dat Bitcoin dus heel sterk stijgt. De altcoins, dus Ethereum, Band, XRP, die stijgen ook omdat Bitcoin stijgt. Maar de altcoins zelf stijgen
niet ten opzichte van Bitcoin. Dus met andere woorden, Bitcoin stijgt harder dan de altcoins. Wat ook heel belangrijk is, niet alle coins hebben een trading pair met Bitcoin. Om even een voorbeeld te geven, ik ga even naar BTC-markten en ik pak BitTorrent erbij. Geen gegevens gevonden. Ga ik naar fiat-markten, heb ik verschillende BitTorrents pairs. Bijvoorbeeld BitTorrent ten opzichte van de USDT, dus ten opzichte van Tether. Ik ben een handelaar en ik heb vertrouwen in BitTorrent. Of ja, je hoeft niet per se een handelaar te zijn. Je hebt gewoon onderzoek gedaan en je wil gewoon meer BitTorrent hebben, maar je bent in het bezit van Bitcoin. Om aan BitTorrent te komen, gaat dat niet. Want er is geen trading pair van BitTorrent en Bitcoin. Dus wat zou je moeten doen? Je zou je Bitcoin moeten verkopen voor Tether. Dus stel je hebt 0,01 Bitcoin, zou je dat moeten verkopen voor Tether met deze trading pair. Dan krijg je Tether in je bezit. En vervolgens met die Tether gaan we weer terug naar BTT. Met die Tether, en dan heb je BTT USDT, Tether. En met die Tether kan je vervolgens aan je BitTorrent komen. Dus op deze manier werken trading pairs. Als je dus een trader bent of je maakt gebruik van tradingbots, dan gaat dit vliegensvlug. Wat ook tot slot nog belangrijk is, als je dus actief gaat handelen, om op te letten op de handelsvolume van een trading pair. Ik ben weer bij mijn favorieten. Als jij euro's in bezit hebt en je gaat alleen met euro's handelen, dus je wil gewoon puur meer euro's in je bezit krijgen, dan kan je een trading pairs gebruiken met de euro. Dus ik ga even weer naar de spotmarkten en dan ga ik naar euro. Wat het nadeel is, niet alle cryptomunten hebben een euro trading pair. Dat is één nadeel. Wat een ander nadeel is, als er wel een euro trading pair is, ga weer even terug naar mijn favorieten. Als er wel een trading euro pair is, dus bijvoorbeeld BTC Bitcoin / euro, dan zie je een handelsvolume staan van bijna 88 miljoen. Als je kijkt naar Bitcoin / Tether, is een handelsvolume van 2115 miljoen. Wat houdt het in? Het houdt in dat er veel wordt gehandeld tussen in dit geval Bitcoin en Tether. Heel veel handelaren kopen Bitcoin met Tether en verkopen hun Bitcoin weer voor Tether. Er is veel handelsvolume. Als je actief handelt, dan wil je dat je order snel gevuld wordt. Wat bedoel ik daarmee? Stel dat je dus voor een bepaalde prijs met je Tether Bitcoin wil kopen. Dan is de kans groter dat die order gevuld wordt, omdat er veel verkopers en kopers zijn. Als je kijkt naar Bitcoin Euro Trading Pair, dan is er veel minder handelsvolume. Ik hoop dat ik je wat heb kunnen bijbrengen en tot de volgende keer. Ciao.